Wat gebeurt er als mensen doodgaan? Met een bedbrandje en de mond vol tijn kunnen weer zo weer op huis aangaan. In paradisum de Ducante Angeli. Het is gedaan. En ik zou zo gern nog zoveel met dich willen bekallen. En doe hebt nog een etentje te goed in de stad. Aangekondigd, maar toch nog overvallen. Nu zo voor eerst echt te bekallen hebben gehad. Zoals wat er gebeurt als mensen doodgaan. Is het dan allemaal voorbij? Geet er ergens nog het bier? Of werd het alleen maar kaaierie? Dan ga je ze denken over het leven. En waar ze ervan hebt gemaakt. En achteraf, inderdaad, dan duurt het maar even. Maar in dat even heb je me geraakt. Met die prachtige woord, om het precies te zeggen. Vol compassie en vooral met veel plezier. Met die kracht om dich erbij neer te leggen. Wat kende de mens nog meer? Daarom, misschien nu toe best gestorven. Misschien is het dan toch nog niet gans voorbij. Met een beetje geluk hebben we weer gehad van die leven glimlach over. Voor nu het weer keier is geworden. Hier